Afgelopen weekend werd er door het hele land gebridged voor UNICEF. Deze bridge drive wordt inmiddels al 4 jaar gehouden sinds het zilveren jubileum van de rechten voor het kind. Het kaartspel is een heuse denksport. Nou, bridge is het leukste kaartspel wat er bestaat, maar ook het ingewikkeldste. Je moet veel kunnen onthouden, dat is heel belangrijk. En je moet met je partner goed kunnen afstemmen wat bedoelt hij of zij met die bieding die hij doet. Ze spelen in diverse lijnen en de meeste zijn thuisbridgers. En het is voor de gezelligheid, dus het gaat echt niet zo hard er tegenaan. Want ze weten gewoon, we betalen een x-bedrag voor het goede doel. In dit geval voor UNICEF. En voor de verder rest spelen ze gezellig. Alle prijzen die er gewonnen kunnen worden, die worden gesponsord. En ik moet zeggen dat we dit jaar fantastische sponsoren hadden. Dus eigenlijk alles wat ze betalen gaat naar het goede doel. En voor de prijzen streden zo'n 60 kaarters. Volgens de organisatie had het deelnemersveld wel iets groter mogen zijn. We hadden gehoopt op meer aanmeldingen, maar in vergelijking met het verleden jaar was het gelijk. We hadden gehoopt dat er dit jaar wat meer aanmeldingen zouden zijn. Voor de activiteiten van UNICEF in deze regio wordt nog hard gezocht naar een nieuwe generatie vrijwilligers. Wij zoeken nog zeker vrijwilligers, dus heel veel zelfs, en juist heel graag jonge mensen. Want wij zijn er allemaal wel, maar wij worden ook wat ouder allemaal. En we moeten nieuwe volwassen mensen krijgen die ons kunnen opvolgen. Want ja, het is toch heel belangrijk dat het werk van UNICEF door kan gaan. Dus een oproep om jeugdige vrijwilligers. En nadat alle kaarten waren gelegd en iedere hand was uitgespeeld, was het natuurlijk tijd om even na te borrelen. In totaal leverde de bridge drive ruim €750 voor UNICEF op.